Brighten up your day. Coca-Cola Light. Het grootste van de oude zeilschepen die voor Sail Amsterdam 700 naar Nederland kwamen, was de indrukwekkende Russische viermastbark Kruzenstern. Meer dan 3000 vierkante meter zeil voerend koerste het 110 meter lange opleidingsschip over de Noordzee richting IJmuiden. Voor het grote zeilfestijn ter ere van de jubilerende hoofdstad kwamen de schepen uit alle windrichtingen. Dit is de Ariadne uit Panama, een 3-mast gaffelschoener met een bemanning van 52 koppen. Uit Polen kwam onder andere de stagzeilschoener Zawisza Czarny. Roemenië zond haar 3-mastbark Mircea, die 1750 vierkante meter zeil kan hijsen. Vrijwel al deze zeilschepen beschikken over moderne navigatiemiddelen, zoals radar. Terwijl de Duitse 3-master Gorch Fock juist begonnen was de zeilen in te nemen, voer Nederlands grootste zeilschip de Eendracht voorbij, een 2-mast gaffelschoener. Waarschijnlijk het mooiste schip van de zeilvloot is de Amerigo Vespucci, die als eerste via de sluizen van IJmuiden naar Amsterdam voer. De 450 officieren en kadetten van dit Italiaanse 3-mast volschip of fregat stonden alle aan dek toen het schip de Hembrug passeerde. Kort hierna werden de gebraste raas weer dwars op de kielrichting gezet en klommen de honderden kadetten razendsnel in het wand. Staande op de raas brachten de matrozen een saluut aan Amsterdam bij het binnenvaren van de haven. Ook op enkele andere van de grote zeilschepen werd op de traditionele manier eer betoond aan de feestvierende stad, die was uitgelopen om de armada te zien binnenvaren. Van Hembrug tot IJ stonden tienduizenden langs de oevers. Een escorte van honderden plezierjachten en kleine zeilschepen begeleidde de Kruzenstern, het vlaggenschip van het konvooi, toen dat in Amsterdam arriveerde. Alle grote schepen werden afgemeerd in de IJ-haven, waar ze een weekend lang bleven liggen. Met de rust waren dat de Vespucci, de Mircea, de Darko Morja uit Polen, de Sagre uit Portugal en de Gorch Fock uit Duitsland, die zijn bemanning herhaaldelijk het wand instuurde ten pleziere van de honderdduizenden kijkers. De bezoekers van Sail 700 mochten ook aan boord rondkijken en veel jongeren konden daar vrijelijk hun fantasie uitleven. Inmiddels hebben alle schepen de Amsterdamse haven weer verlaten. Maar de enorme interesse voor het evenement heeft nu al tot het besluit geleid om te trachten de historische schepen zo mogelijk eens in de 5 jaar in Amsterdam bijeen te brengen. When first we practiced to deceive. This was 70 stories up with smart glass windows. This is classic Mac. He's a wealthy guy. He doesn't have to steal anymore. You think this guy steals because he has to? We sent a couple of guys after him. They were both men. Why are you following me? I've got a proposition for you. Rule number 1, how do I know that you're not a cop? I'm a thief. Well, rule number 2, never trust a naked woman. You're all keeping this strictly business, right, Matt? What is this stuff we are downloading? The loot, my dear, is right in there. First we try. Then we trust. Has there ever been anyone you couldn't seduce? No. Did he take the bait? You're the most beautiful crook I've ever seen. You change partners. You change the rules. Nice try.
And that does the job. The job was a cover. You're playing both sides. I watch Max back. This is called entrapment. No, actually, it's called blackmail. Entrapment is what cops do to thieves. You coming?